Ernst, Bobby en de rest. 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 Heb je aan vieze tantes huiswerk maken, pianoles? Blech. Of aan speelgoed dat steeds stuk gaat, ook de pest. Oh, kijk dan naar Ernst, Bobby en de rest. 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 Ernst, leuk. Nee. Oh. Wat is er? Ernst, het is maar goed dat ik van die grote oren heb, want anders kon ik de dieren helemaal niet goed zien. Hobby, je hebt ogen om te zien en oren om te horen. Nee, Ernst. Als ik niet van die grote oren had, dan zakte de pet over mijn oren heen en over mijn ogen. En dan kon ik ze helemaal niet zien. Bobby, de Boeing. Ik hoor niks, want mijn ogen zijn dicht. Bobby, de Boeing van beestenberichten gaat. Wat zeg je nou? De Boeing van beestenberichten gaat. Schiet op. Waarom zeg je dat, Bobby? Dat zeg ik toch. Schiet op, Bobby. Dag, dit is Mathilde Slinger voor Beestenberichten. Het is vandaag een hele bijzondere dag, want Jumbo, de olifant, is jarig. Jarig? Ernst, Jumbo is jarig. Kom op, dan moeten we op verjaardagsvisite taart, thee, koffie. Bobby, wacht nou even. Ernst, Bobby en de rest. Lang zal Jumbo leven, lang zal Jumbo leven, lang zal Jumbo leven. Ernst, hoe oud is Jumbo eigenlijk geworden? Nou, dat weet ik niet precies, maar ik weet wel dat olifanten wel 60 jaar kunnen worden. Wanneer ben jij eigenlijk geboren? Oh, dat weet ik niet meer, Ernst. Ik was toen nog zo heel klein, dat kan ik me niet meer herinneren. Hé, maar Ernst, hoe komen we er nou achter hoe oud Jumbo is geworden? Vraag het gewoon. Abi! Ernst, Bobby en de rest. Ja, natuurlijk weer de burgemeester maken we iets moois van de verjaardag van Jumbo. Ja, daar kun je op rekenen hoor. Ja. Ja, en trouwens, wanneer mogen we weer eens hier begroeten in ons park? Directeur, Bobby en ik die waren er net bij Jumbo en... Oeps, sorry! Wat komen jullie hier nou doen? Nou, daar bent... Ach, meneer de burgemeester, nog een heel klein Pieter en Buis momentje hoor. Ja? Nou? Nou, we waren bij Jumbo en dan vroegen we ons af hoe oud is Jumbo nou geworden? We willen namelijk nog iets leuks doen voor Jumbo's verjaardag. Ja, als jullie nou niet onmiddellijk oproepen, dan zijn jullie nog niet jarig. Hallo? Sorry meneer de burgemeester. Sorry dat jullie op laten wachten. Ernst, Bobby en de rest. Nou Ernst, die was aardig in de feeststemming zeg. Hé, hey, maar nou weten we nog niet hoe oud Jumbo is geworden. Nou, ik heb nog eens gekeken en... Vandaag is Jumbo 66 jaar. En hij zet koffie, thee en limonade klaar. En zegt tegen de dieren dat hij een partijtje geeft. En dat ze mogen komen, want dat is wel beleefd. Ja, je jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Want er is er hier weer eentje jarig. Jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Jarig ben je één keer in het jaar. Ja, jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Want er is er hier weer eentje jarig. Jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Jarig ben je één keer in het jaar. Bij een apenpartij is de chaos snel compleet. Want wie er nou jarig is, niemand die het weet. Cadeautjes liggen overal, papier vliegt in het rond. Ja, bij de apen gooien ze cadeautjes op de grond. Ja, jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Want er is er hier weer eentje jarig. Jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Jarig ben je één keer in het jaar. Ja, jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Want er is er hier weer eentje jarig. Jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Jarig ben je één keer in het jaar. Als een flamingo zijn verjaardag viert, dan is hij nooit alleen. Ze staan dan met z'n allen gezellig op één been. Ja, jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Want er is er hier weer eentje jarig.
jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Jarig ben je één keer in het jaar. Ja, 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 jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Want er is er hier weer eentje jarig. Jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Jarig ben je één keer in het jaar. En dan eet je repen chocola, Bobby. En pakken vanillevla, Ernst, lekker. Een grote dikke pannenkoek. En heel veel zaken snoep. Ja, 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 jarig. Zet de cadeautjes daar maar klaar. Want er is er hier weer eentje jarig. Jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Jarig ben je één keer in het jaar. Ja, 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 jarig. Zet de cadeautjes daar maar klaar. Want er is er hier weer eentje jarig. Jarig, zet de cadeautjes daar maar klaar. Jarig ben je één keer in het jaar. Ernst, Bobby en de rest. Ernst, ik heb nou een fantastisch idee. We maken gewoon een hele grote slagroomtaart voor Jumbo. En dan trakteren we alle andere dieren ook. En dan eten we slagroomtaart. En saucijzenbroodjes. En moorkoppen. Ja, vind je dat geen goed idee, Ernst? Ja! Nou, ik vind wel dat jij veel eet voor iemand van jouw grootte. Ja, maar Ernst, ik ben van binnen veel groter dan ik er van buiten uitzie. Kom, we gaan! Ernst, Bobby en de rest. Lang zal Jumbo leven, lang zal Jumbo leven, lang hey, zal Jumbo zeg, wat zijn jullie aan het doen? Nou? We wilden een feestje maken voor Jumbo en... En toen vielen de moorkoppen! Ja, ja, dat zie ik. Moorkoppen, domkoppen zou je bedoelen. Ja, weet u niet dat zoetigheid heel slecht is voor olifanten? Ja, en trouwens voor alle dieren. Blaadjes en takken, dat eten ze elke dag. Dus ook op een verjaardag, ja? Nou, dan eten we de taart wel zelf op. Ja. Sorry, Jumbo! Ja, en nou wil ik u voorlopig niet meer zien. Wegwezen! Atatatatatatata! Lachende kwaad. Komt-ie, Ernst! Ah! Ernst, dat is wel een beetje flauw dat je al aan die taart begonnen bent voordat ik er was. Zo, hier. Nog één. Ja, nee, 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 nee,